Een opluchting voor de dik 650 bewoners van de zorgcentra in Kolmeloon, Dantemediel, Dongerdiel en op het Ameloon. Ook de meeste werknemers maaien blierd wezen. Ze waard van de morgen op een passenconferentie zijn. Reuze blij dat het overgrote deel van de werknemers hun perspectief kan houden. En dat ze nu met een goede boodschap thuis kunnen komen en niet met een mare boodschap zoals die werd gegeven vlak voor de kerst. Toch kennen net alle 1000 personeelsleden onderslag bij de nieuwe werkjouwer Zorgkwadrant Zuidoostzorg. Haast een vijfde zal ontslaan worden. Het verlies aan banen zal ongeveer een 100 tot 150 zijn. Dat is nog steeds heel erg veel. Dat hadden we liever voorkomen. Maar u moet zich voorstellen dat met name in de facilitaire dienst en bij de leidinggevenden, daar kan een overlap ontstaan met de kwadrantgroep en de Zuidoostzorg. En daar zullen de banen ook sneuvelen. De terugstart is de redding voor 3 verzorgingshuizen die het met sluiting bedriegen binnen, liek als de Stelp op het Ameloon. Op dat zal mogelijk het verouderde Talmenhuis in Van Woorden vernijd worden. En er wordt meer investeerd. Wij gaan investeren in scholing voor het personeel. Zodat ook zij in de veranderingen in de zorg, die heel erg groot zijn op dit moment, mee kunnen. Wij gaan investeren in nieuwe vormen van zorg. Nou ja, dat zijn zo de elementen waar u dan aan moet denken. Het doel is dat ouderen zo lang mogelijk thuis blijven, omdat ze dat zelf het liefst willen. De Waardwente in Dokkum zal daarin een voorbeeld wezen. Waardwente wordt een verpleeghuis Nieuwe Stijl. En verpleeghuis Nieuwe Stijl is bedoeld om ouderen thuis te ondersteunen. Als je thuis woont, dat willen de ouderen het liefst, dan overkomt je soms wat. En dan heb je eigenlijk een verpleeghuis die hun tijdelijk kan ondersteunen. Via huisartsenbedden, revalidatie of als je last hebt van je suikerziekte.